Steffi! Ja! Ik heb de oplossing. Ik heb de oplossing. Ik heb de oplossing. De oplossing voor onze schoenen. Ja? Die komt van bij Carla, van bij de shoediscount. Zij moeten onze partner worden voor die schoenen. Ja, Peter, we gaan dat voorleggen aan Peter. Peter, waar is Peter? Bij Veronique in verband met je ontwerpen. En hij kon er niet mee lachen. Nee, dat is ook niet om mee te lachen, hè? Chef? Ja, ik kom een stukje cake brengen voor jullie. Van Elisabeth, we hadden dat nog over. Ah ja, en je wilt niet verkopen met de restjes, zeg. Ah, ja, ik zal dat zo zeggen dan. Nee, waarmee dat ik niet wil zeggen dat wij er geen zin in hebben. Ah, ja, alstublieft. Het is eigenlijk Elisabeth dat je moet bedanken, het was haar idee. Super. Allee. Waarom komt hij dat eigenlijk brengen? Heb jij dat niet gezien? Die heeft een oogsken op u. Onnozelaar. Ba-da-da-da-da.